Hey, hallo allemaal. Welkom bij een nieuwe aflevering van .Netflix. Vandaag hebben we een speciale gast, een echte ALM Ranger, Jeffrey Obdam. Welkom. Dankjewel. Misschien kan jij jezelf even introduceren en vertellen wat je vandaag komt doen. Want jij ging iets spannends doen volgens mij. ChatOps, met behulp van Bot Framework op VSTS. Nou, dat klinkt al super spannend. Dus mijn naam is Jeffrey Obdam. Ik ben sinds februari 2017 ben ik onderdeel van de ALM Rangers. En mijn eerste project wat ik heb gekregen is om een bot te gaan maken die met VSTS kan praten. En die de ontwikkelaars gaan helpen met hun dagelijkse taken. Oké. Ja, en VSTS is de online TFS-versie, zeg maar, die in de cloud draait van Microsoft. Ja, dus de online developer tools voor je ALM, voor je continuous delivery. Release management, builds, alles dat wat er draait. Oké, cool. Ja. Dus wij zijn bijna klaar. We gaan richting de eerste preview. We willen zo snel mogelijk naar de gebruikers, naar jullie toe, een versie geven. Zodat jullie kunnen gaan spelen, gaan testen. En wij willen graag van jullie feedback hebben van, zijn we nou hier goed bezig? Moeten we hiermee verder? Of moeten we er juist mee stoppen? Oké. Nou, dan heb je straks waarschijnlijk ook nog wel een linkje waar mensen naartoe kunnen. Dus ga dat allemaal doen en ga die mensen helpen om er een mooi product van te maken. Voor de demo, want iedereen wil graag natuurlijk zien Uiteraard. wat het is. Het eerste stap wat je moet doen is, je moet je verbinden met jouw account. Ja, en je zit nu in Skype, neem ik aan. Ja, dit is Skype, Ja. maar we gaan straks ook voor Slack en voor Microsoft Teams gaan we het uitbrengen. En ook voor Skype for Business. Ah, oké. Ja, En in de toekomst natuurlijk Cortana. uiteraard. Ja. Dus je verbindt je. Dan krijg je een schermpje waar jij accepteert dat wij toegang krijgen tot jouw omgeving. En dat is zodat de bot naar dat VSTS-account Ja, kan. en niet telkens aan jou hoeft te vragen van mag ik toegaan. Daar krijg je een pinnummer terug, die kopieer je en die typ je dan in Skype in dit geval. Nou, je krijgt dus een lijstje met jouw accounts te zien, in mijn geval maar 1. Ja. En dan krijg je een lijstje te zien met al jouw teamprojecten. Dan selecteer je hem. En nu ben ik verbonden dus met mijn account en met desbetreffende teamproject. Oké. Nou, we zijn nog eens in preview, dus we hebben een paar commands die je kan uitvoeren. De eerste die je kan uitvoeren is builds. En dan krijg je een overzichtje van al jouw beelddefinities. Oké. Nou, als je dan zegt tegen die beeld Q, dan zal je zien dat de beeld is gestart. Oké, dus waar je normaal gesproken eigenlijk naar VSTS portal zou gaan en daar zeggen Q een nieuwe beeld. Ja. Doe je dat nu eigenlijk gewoon vanuit Slack of vanuit Skype en kan je gewoon een beeld starten. Ja. Oh, cool. Nou, we zijn nu bezig. Andere commando's die we hebben is releases, dat je een lijstje krijgt te zien van je release definities. Ja. En als je daar zegt create, dan start hij een release op. Oké, nou dan ben ik wel benieuwd hoe dat gaat met approvals binnen de release. Zit dat er ook in? Hij heeft nu release 8 opgestart. Oké. En wat kan jij doen, of natuurlijk jouw PO, is een lijstje met approvals opvragen. Oké, cool. En die kan je dus dan approve of rejecten. Nice. We geven een commentaar op. En de reden dat je, want je doet dat nu in Slack, en dat zijn natuurlijk allemaal, en Teams en Skype, of Skype moet ik zeggen inderdaad, dat zijn natuurlijk tools waar je met meerdere mensen in zit. Ja. Betekent dat dan ook dat je dit bijvoorbeeld met meerdere mensen in één kanaal zou kunnen doen? Want dan kan je mooi met elkaar meekijken. Ja, wat wij willen bewerkstelligen is dat wij gaan meewerken aan ChatOps. Ja. En wat je moet zien als ChatOps, dat als je een ChatOps gaat gebruiken binnen je organisatie, dat je eigenlijk één tool gebruikt, dus je chatapplicatie, om al jouw beheer te doen van je IT-systemen. Dus om nieuwe releases te inzetten, maar ook om servers uit en aan te zetten. En één tool. En wat je gaat doen, is je hebt automatisch een trail krijgen. Dat is iets, een eigenschap wat eigenlijk elke chat-applicatie heeft. Ja. En daardoor
ga je ook informatie delen. Dus als ik een ingewikkelde commando doe en jij ziet hem, kan jij hem herhalen. Zeg Dan maar. krijg je eigenlijk een soort knowledge base van wat je allemaal gedaan Ja. hebt binnen je operations. Ja, en als je terugkijkt naar die audit trail, dan heb je zie je niet alleen wat er is uitgevoerd, maar soms is een conversatie heeft plaatsgevonden. En dan zie je ook de intentie waarom je het hebt gedaan. En je zou zelfs 4-oogachtige dingen Ja. kunnen doen, waarbij je dus met z'n tweeën iets moet acknowledgen Ja. voordat het uitgevoerd wordt. Waar de een thuis zit en de ander zit Precies. op de Bahama's. Cool. Heel nice. En zeg maar, jullie bouwen hier echt aan vanuit de ALM Ranges. Kan je Ja. ook nog wat code laten zien? Want Ja, hier zit waarschijnlijk iets van bot framework code achter. Visual Studio. Openen we even het project. En in dit geval is dat stuk botcode, dat is .NET code, neem ik aan. Ja. Ja. Er zijn 2 SDK's beschikbaar. Eentje voor Node.js, eentje voor .NET, eigenlijk Web API. Mhm, ja. En dus je kan dus kiezen wat je wilt doen. Er is ook een API beschikbaar voor het framework. Dus je zou bijvoorbeeld ook met Java er tegenaan kunnen gaan Oké, programmeren. Oké. Nou, waar eigenlijk alle berichten binnenkomen is op één plek. Dus op de messages controller. En wat wij eigenlijk doen is, wij zoeken een root dialog op en daar sturen we naartoe. En de root dialog gaat bepalen van, oké, je vraagt een beeld, dan ga ik hem naar de beeld dialog sturen. En eigenlijk wat hij dus constant doet, is informatie vragen of iets doen op Ja. VSTS. Vervolgens de resultaten weer terugsturen, zodat jij dat in je bot conversation zeg maar te zien krijgt. Wat je bijvoorbeeld krijgt, de approvals, stuurt je hem door naar de approvals dialog. Daar controleren we even van, hey, klopt het bericht, klopt het wat we verwachten. Ja, En wij sturen eigenlijk de vraag door naar VSTS. Oké. Dan krijgen we een lijst met approvals terug, daar maken we kaartjes van. Ja, precies. En die kaartjes tonen, zeg maar. Het grap is met Bot Framework, het is niet alleen tekst wat je mee communiceert, maar het is heel belangrijk om te snappen dat er zijn ook andere manieren mee om te communiceren. Ja, precies. Het is niet alleen typen, maar je zegt maar ook van ik geef een kaartje terug met een aantal knoppen, maar opties waar je uit kan kiezen. Of een kaartje, Ja. een fysiek kaartje. Ja, dat klopt. Ja. Nee, er zijn een aantal Netflix afleveringen ook over bot Ja, framework geweest. ik Dus heb het is wel gezien. mooi om te zien dat je dan gewoon dat standaard bot framework kunt gebruiken om dit soort dingen te bouwen. Dus dat is wel gaaf. Ja. Hey, en als mensen nou willen meehelpen of Ja. willen gaan testen, heb je dan wat informatie waar ze Ja. terecht kunnen? Ik heb hier een aantal links. Sowieso een link naar de ALM Ranges blog, dus Ja. alle informatie komt daar terecht. We hebben een link naar GitHub staat daar, waar je mee kan helpen. En natuurlijk naar Dave, het bot framework zelf. Oké, waar daar staat ook referenties zeg in. maar beschreven hoe ze het moeten installeren en ermee aan de Als ze slag zelf met een bot framework aan de slag gaan. De oproep is er, dus ga ermee aan de slag en geef feedback, is vooral heel belangrijk. En je kan meewerken. En je kan meehelpen natuurlijk met het code. En, dus dat is heel belangrijk. En dan kunnen jullie daarmee aan de slag. Oké. Ziet er goed uit. En ik zie dat dit zijn slides. Ga je hier ook nog presentaties over geven? Ja. In oktober komen natuurlijk de Tech Days naar Oh ja. Nederland. Ja. En ik sta daar de eerste dag om 11:15. Ga ik hierover praten. Oké, en dan ga je helemaal de details Ja. in. Nou, ga dus naar de sessie van Jeffrey op Tech Days als je daar naartoe kan. Dus super bedankt. Ja, Ik vond jij het ook. interessant. Ik hoop dat jullie het ook interessant vinden. En dan hoop ik jullie bij een volgende aflevering van op Netflix weer te zien. Later.